Even in het kwart uitlezen wat de mensen hier nou verwachten kennen en wat TASTA eigenlijk is. Ja, dat ken ik. TASTA is een gearwerkingsproject tussen zo'n Lietse minderheden talen. Schotland, Galicië, Baskeland, Ierland, Wales, Friesland en Cornwall. En het is op initiatief van Culturele Haardstad 2016 in Donostia is dit al georganiseerd. En het bestaat uit uitwisseling tussen kunstenaars en een festival in elke regio. Nou, en dit is dus een van die festivals en die is dus in Friesland en die is in Dokkum. En waarom we voor Dokkum kiezen is omdat wij al een verbinding met de zee en met het nautische hebben, al die regio's. En we dachten, nou dan moeten we aansluiten bij de Admiraliteitsdagen, dat kennen het ons. Het heeft iets te meidje. Ik maak de Culturele Haardstad in 2018. Nou ja, er is natuurlijk een link, want dit is Culturele Haardstad 2016. In Baskeland werd een minderheidstaal praat, in Friesland en ik. Dus wij helpen Coral aan het opziekje West de hele tijd. Er zijn meer projecten. En voor ons is dit een hele mooie leerskwallen om te zien van ja, wat kennen wij in 2018 doen en hoe kunnen we dat het beste organiseren. En daardoor, nou ja, kunnen we een soort van elkaar leren. En Mirjam, nou laatst kijk dat de provincie direct bij belutsen wordt, want Sitske Poepjes, de deputaire, die zal deze TASTA openen. Hoe mag ik dat zien? Nou ja, de provincie is natuurlijk een van de initiatiefnemers van Culturele Haardstad 2018, dus dat is de eerste link. Wij zijn natuurlijk de Friese partner hier van het TASTA Festival. Wij is de AFOEK. De AFOEK verzorgt van een groot part ik weer het taalbeleid van de provincie. En vandaar dat we dus nou ja, een hele grote link met elkaar hebben. En boven dat laat het steertejacht ik in het wetter bij hem in Dokkum, bij de Admiraliteitsdagen. Dus reden genoeg om Sietske ervan te vregen. Wat is eigenlijk TASTA en dan in de verbinding naar de provincie toe? Het TASTA Festival is een festival over minderheidstalen. Er binnen in Europa nogal wat minderheidstalen. Baskisch is er een voorbeeld van. Fries is er een voorbeeld van. En wat wij graag willen is te geren maar de oren minderheidstalen van Europa litten hoe mooi een minderheidstaal wezen kan. Dus maar wudden in de weer, erop praten, toneel, muziek, quizzen. Zodat mensen net alleen nog wat meer over het Fries weten kennen op deze Admiraliteitsdagen in Dokkum. Maar ook over oren minderheidstalen. Dat is het TASTA Festival.